Black Friday is voor de platenzaken het vervolg op Record Store Day, dat ook uit Amerika komt en zo'n 2 jaar internationaal houden wordt. Fjouwer leeuwen ter platenzaken nog eenmaal. Ook bij Big Bad Wolf Records komen de vinylleefhabbers. Het verschil tussen cd en vinyl, hè, dat is merkbaar. Zetten ze een cd op en vergelijken die ze met een LP van dezelfde artiest, dezelfde cd. Ja, dat is merkbaar. Het klinkt gewoon 100 keer beter. Ja. Zo simpel. Ja, vind ik wel. Dus dan Black Friday is wel mooi. Ja, tuurlijk. Een speciale ding. Struinen maar erin en er is altijd wel wat te vinden. Er binnen speciaal voor Black Friday nieuwe vinylplaten en singles in behinde oplagen uitjoen. Maar smiet die aandacht ook wat op. Dus die willen alleen nog maar downloaden. En maar nu Jitro bericht toch dat de mensen denken van hé, ik maak maar wel eens een keer naar een platenzaak daar. En dan kregen ze toch weer een beetje het gevoel van even struinen voor een appel en twee knikkers een PCD'tjes of LP'tjes te scoren. Ja. Dus je kan dat echt wel vernemen in je zaak? Ja, ik ga het zeker vernemen dat de cijfers dan wat omhoog in die paar dagen dan. Ja, deze LP has toen won. Ik heb deze LP gewonnen en ik ben hartstikke blij mee. Dus ik denk ik zal hem nog maar eens even ophellen. Hartstikke mooi. Nou, dat kan het mooier op deze dag natuurlijk, op Record Store Day. Dus alsjeblieft. Mooi, dank ik u wel. hoop dat we Willem haast. Nou, ja. Ik bedankt. Ja, natuurlijk, uiteraard. Van het project de Friese Metal. Doe hier een goed, hè? Dus doe hier de eerste die hem goed hier. Dus ja, te kijken. Wat is een prijsvraag van wat je band op LP staat? Ja, en CD. Ik ken het wel een Shell inderdaad. Dat ben wij. Heb je gewoon een stomme vraag gesteld en ja, zie hem goed. Dus zie had hem won. Maar je had dus nog materiaal op vinyl uitgebracht? Ja, dat is een unieke komst natuurlijk. En ja, dat is dus een iets in. De CD is op zijn hichtepunt hinnen en de vinylplaat had neer voor het west, vernemen ze bij Audio Selectief in Snits. Daar komen al haast 25 jaar klanten nu te hielen vooruit om somtijden draaitafels van wel €20.000 te keepjen. Vinyl is niet uit. Vinyl komt er juist weer extra in. Ja, een beetje een andere story dus. Ja, het is nooit weg geweest, vinyl. En ik denk dat het ook niet weggaat. Er zijn al verschillende fabrikanten die stoppen al met het maken van cd-spelers. Ja. Dus ja, dat zal in de toekomst een probleempje worden. Maar goed, dan hebben we natuurlijk streaming en vinyl.